vind ik zo'n mooie combi. Ja, als je zo samen ziet. Maar bij dat meisje ging die naam volgens mij helemaal niet ingelegd. Oh, ja, meer dan geweest. Hij is er wel verteld. Maar die deed niks en hij loopt gewoon hartstikke vooruit. Hij is braaf, maar zij gaat zitten en hij gaat. Laat die binnen aan het lopen. Dat is een mooie combi. Maar omhoog. Ja, nou, dat is een beetje. Cameraman, kaal gevonden. Zo, en blijf maar dragen. Nee, niet meer de enige gedaan. Die aandacht krijgt. Ja, kijk, Als je een paar gaat wij redden het wel, hè. Deze is van u. Nee. Nou ja, voor beide, maar ik doe het meest. Niet op rechts mag leunen. Als jij denkt dat maakt van een beetje. Zeeland ook wel. Ja, maar wij gaan samen met kijken. Kijk, voor ons is Nathalie, die werkt nog in Amsterdam. Zeeland. Dit, jij ook. En nou ging die wel beter, hè? Ja, je moet echt, joh. Ja, maar ja, jeetje, het is de eerste keer. Het is een vreemd paard. En het is natuurlijk allemaal vreemd. Er staan allemaal mensen te kijken. Dat gaat ook niet mee. Ik vond het altijd eng als de mensen.